Well, we gonna rock to the rhythm and the blues tonight. Rock is everything gonna be alright. 'Cause tonight we gonna rock to the rhythm and the blues. Nou, het is een rock'n'roll weekend, dus we gaan het hele weekend rock'n'rollen. Ja, lekker dansen of een poging doen tot in mijn geval. Ja, overdag lekker in het stadje en 's avonds beentjes van de vloer. Hè? Lekker bittertje, hè? Voor de dansinspiratie? Ja. Oh, dat was te bitter. Oh, wat erg. Erg. Wat erg. Wat erg. Was drank? Ja. No. Gelukkig hebben we er nog één meegenomen. Oh, wat erg. U ruiken? Oh, wat een beul. Oh, wat erg. Je maakt heel snel contact en ja, de kleding is gewoon heel erg mooi. En ja, ik vind me, of in ieder geval, ja, de muziek is ook zo lekker swingend. Nou, je kan er gewoon niet bij stilzitten en het geeft gewoon zo'n goed gevoel en dat is mooi voor rock'n'roll. Zeg maar, dus overal waar je komt, je kent elkaar, iedereen die je tegenkomt, ja, die zegt je gedag. Niemand kijkt je met de nek aan. Of je niet kan dansen, wel kan dansen, je wordt gewoon geaccepteerd. Maakt allemaal niet uit. Dat is het mooie eraan. Even nu het hymne. Nee, dat moet hoor. Ja. En ben je ook een rock'n'roll man? Ja, nou ja, ik dans vaak. Echte rock'n'roll niet, ik dans gewoon op het ritme. Oké. Ja, en we leven gelukkig op een vakantieeiland, dus er is af en toe wat te doen. Hè. Leuke feestjes, Oerop, prachtig feest. Rock'n'roll. In de kroeg is af en toe wat te doen. Dus u waait gewoon met alle feestjes mee? Nou, daar lijkt het op. Dankjewel. Dit maar even. Nou, dat ken Klaas. Doe maar. En die kerst erin bij, hè? Ja, hekkelijk, hè? Wordt het 1820. Ja, uitverkopen. Het is van de eerste tot laatst, ja. Jammer. Ja? Ja. Op zich is het een soort kraaien wat Noordenwinkel hebben net. Oh, is dat zo? Ja. Ik had het vroeger ook wel eens van Beckham had het vast wel. Dat wordt even speciaal spel. En bier en linentrieën. Die hebben ze net meer bij gewone winkels.
Maar bier is om 60 euro al. Ja, maar net zo'n goeie. Klaas is een vaste klant van u. Ja. Ja, dat weet ik nou, ja. Ja. Je hebt hier echt van alles, hè? Ja. Ik heb dus een breed assortiment. Ik ben hier de enigste winkel. En als ze dan komen en dus moest iedere keer zeggen van nou ja, dat heb ik net, nee, dat heb ik net. Nou, dan zeggen ze, nou ja, dan ging ik maar net heen. Want ja, dan is er eigenlijk heel vaak net wat ze hebben willen. Dus je moest een heel breed assortiment hebben. Zo de dok was altijd moois. De boel op de plek zetten. Of jongens voor ik eruit gaan. Want de klant die rommelt er soms vreemd in om. En nu hoor je ermee op? Ja. Zo'n beetje midden december. Dus nog een paar mannen? Ja, ja. Het eind is in zicht. En ja, het is wel een beetje moeilijk, hè? Ik vind het eigenlijk wel een bewogen jaar. Want er is bewust, dwaande mij auto bouwen, best altijd volop die energie en die levenswerk eigenlijk, ja, toch dienen heeft. En dat sluit dan nou aan zijn ouw. Dus dat is nog net zo makkelijk. Nee. Grauwe. Een grauwe. Zo'n groot, hè? Ja. Van 10,5. Robert. Prima, ja? Ja. Je praat ik nog wel een aardig Wutse Duits. Ja, maar wij alle dagen Duitsers zo de vleer. Zo, ik word nu 71 oude mannen. En wanneer haast op? Ik ben hier 6 dagen in de week. 6? Ja. En dan denk ik, ja, dan moest misschien zeggen op een gegeven moment, als je nog fit bent, dan moest je ophouden. Het moet net zo wijzen, mijn baas zijn wel eens, uw man gaat zo lang terug dat ze achter de rollator wint. Maar ik dacht, dat zou ik hem voorwijzen. Nou, de Safir is nou nog net. Ja, dat is wel een gemis hier in Wanje, echt wel, hè? Ja, ja, jammer dat er geen opvolgers binnen. Heel jammer. Want je kom je vaak? Ja, ja. Vaste klant. Ja. Dus ik heb die dingen nou opnieuw weer besteld. Want zoals ze had deze dingen stuurt, nou dat ben geen soepkoppen. Nee, dat is toetje. Dat zijn toetjes. Wat zijn je nou het meeste missen? De contacten met de mensen. En er zijn heel soort mensen. Ja, dan word ik eigenlijk wat emotioneel, maar die me dierbaar binnen. En ja, die mis je dan. Ja. Nou, werkt ze dan nog, de laatste paar mannen? Ja, dank je. Maar we zijn nog tot heel december hier, hè?